Welkom beste kijkers. Vandaag zijn we bij het Kleinket in Schoendijke. Hier is er een groot evenement aan de beurt. Wat is hier? Een reunie van alle lagere scholen van Schoendijke. Edwin, hoe ben je op het idee gekomen om dit groot evenement te organiseren? In 2024 hebben we al een keer een reunie georganiseerd voor de Prinses Irene School. Voor een aantal klassen, 7 klassen. En toen kregen we zulke leuke reacties uit het dorp. Om het ook voor de andere 2 lagere scholen te organiseren. En zodoende tijdens de evaluatie van de eerste reunie hebben we besloten om het voor heel Schoendijke te gaan doen. Nou ja, het is leuk om oude vriendschappen, om die mensen elkaar weer te ontmoeten en oude herinneringen op te halen. En juist nieuwe vriendschappen weer te maken. Ja, dat is fantastisch. Dat is leuk, want er zijn mensen van 40, maar er zijn er ook van 1, 2, 93. Dus dat is geweldig. Er 36 mensen hebben zich aangemeld. Ik kreeg natuurlijk nog wel mensen erbij. Gisteren en eergisteren. En er zijn ook wel mensen ziek. Ja, dat gaat zo. Ja, maar het is fantastisch. De opkomst is al overweldigend. Ja. Ik heb hier voor me staan meester Wim Bruinogen van de basisschool Prinses Irene. Meester, wat betekent het voor u om bij deze reunie aanwezig te zijn? Een mooie vraag, Nicole. Ja, kijk, ik vind het al heel leuk dat jij mij nu interviewt. Want je weet het, we hebben elkaar daarnet gesproken. Het was een heel hartelijke ontmoeting. Je hebt ook bij mij in de klas gezeten. En ik heb daarnet een paar mensen toch de arm om de schouder gestaan. En ja, het woord emotie en ontmoeting, alle 2 die woorden met hoofdletters geschreven. Dat is het wezenlijke van een reunie. Elkaar, zoals ik nu bij jou doe, in de ogen kijken. Niet naar een mobieltje staan, maar echt in de ogen. Het menselijke contact. Stimulerend, fantastisch en dankbaar om te mogen meemaken. Hans, een oud leerling uit mijn klas. Hans, wat kan je nog herinneren aan de leukste periode in je klas? Wat ik de leukste periode van mijn klas? Ja, dat is moeilijk te zeggen eigenlijk. Ik weet nog wel in de eindklas, de 6e klas, daar weet ik, 5e, 6e klas, weet ik wel het meeste van. Kwam je mee tegen? Dat ik altijd een etui van Irene aan het afpakken was en van Marjan aan het afpakken was. Dat weet ik nog wel. Ja, hoe heb je over het algemeen jouw school ervaren, je schooltijd ervaren? Nou, mijn schooltijd goed. Weliswaar de 3e, 4e was wat minder. Ik kon toen lastig leren. En toen later ben ik overgegaan naar de 5e klas, ben ik blijven zitten. En toen, daarna is het successievelijk veel beter geworden. Maar je bent wel goed terechtgekomen. Nou, bedankt voor het gesprek, Hans. En tot de volgende keer misschien. Hoi, hoi, doei, doei. Ik sta hier met een oud leerling uit de tijden. Van de jaren 50, 60. Wat is het leukste wat bijgebleven is? Ja, maar die heeft er ook keer opgesloten in school. Hè. En maar de deur dichtgebonden is, zal met nog een collega van mij. En welke consequenties had dat voor u? Oh, niks, zo. Ze kon er wel bij lachen, gelukkig. En was je een hoogvlieger of een laagvlieger op school? Ik was maar een laagvlieger, hoor. Ik bleef lekker zitten. Ik vond het zo leuk op school, ik zei, dan blijf ik bij zitten. En liefst met de meisjes, ja. Wie de meisjes, die waren niet veilig met jou? Nee, en toen zei de vrouw, dan had er maar een meisje al zitten. Dat kan je horen.
Ik heb hier voor me staan Alexander Postema. Alexander, hoe heb jij je tijd ervaren op school? In Schoondikke heb ik altijd een leuke tijd gehad op scholen. Er zaten op de katholieke school in Schoondikke. De katholieke school bij meester de Rijk en meester de Hulsters. En ik moet zeggen, ik kom er nu weer een heleboel tegen van vroeger. Die ik soms al jaren niet meer gezien. En daarnet kwam ik Peter Doens tegen. Ja, ik moest even kijken, maar dat was zo'n grote vent geworden. Ik zei, goh, die ken me niet meer. Ik zei, oh, toen zag ik het pas eigenlijk, dus dat was op zich wel hartstikke leuk. En zo zijn er nog een paar hoor. Dus, en natuurlijk ook van de andere school. Zie ik ook allemaal heel bekende gezichten dan vroeger het Schoondikke. Edwin, we zijn aan het eind van de dag gekomen. Hoe heb je deze dag ervaren? Ja, overweldigend. Zoveel mensen van vroeger. Van 40 jaar maar tot 90. Echt geweldig. En je ziet allemaal leuke mensen die zitten bij elkaar te praten en oude herinneringen ophalen. Dat is gewoon geweldig. Daar doen we het voor. Zit er een vervolg in? Nou, dan gaan we even nog een paar jaartjes eventjes wachten. Ja, dat weet je nooit. Dat zou zomaar kunnen. Ik sluit dit niet uit. Wie weet, en daar zijn we zeker weer aanwezig. Dank je wel.